Goede dag, mijn mensen. Wij groeten u vanuit de studio van Matapi TV in Rotterdam. Gayatri Soedama is de presentatrice van dit programma, maar dwingende omstandigheden hebben gemaakt dat ik vandaag voor haar heb overgenomen. Gayatri, sterkte in datgene dat jij nu ondergaat, maar het komt goed. Vandaag hebben wij in Hart en Ziel voor Suriname onze gasten mevrouw Angelique Del Castillo en de heer Steven Al-Faizi. Welkom mevrouw Angelique Del Castillo. U bent voorzitter van DA91, het Democratisch Alternatief 91. En meneer Steven Al-Faizi, ook voor u welkom in het programma Met Hart en Ziel voor Suriname. U bent voorzitter van de politieke partij Doe, Democratie en Ontwikkeling in Eenheid. Zo, voordat ik verder ga, wil ik aangeven dat Met Hart en Ziel voor Suriname een programma is dat gestoeld is op hoe uit u zich met hart en ziel voor Suriname. En daarin hebben wij een respectabele bejegening naar elkaar toe, naar de gasten, naar het publiek toe, naar onze kijkers, onze luisteraars. Voordat ik dan overstap naar de inhoud verder van het programma, wil ik meenemen in herinnering overlijden van Joseph Beck, oud-politie-inspecteur, docent aan de politieacademie in Suriname, politiebondsvoorzitter van Korpspolitie Suriname, delegatieleider van de politieondersteuning vanuit het Korpspolitie Suriname in Haiti. Wij nemen mee Def Rhymes, Dennis Oscar Bouwman, een Surinaamse rapper in Nederland, bekend van zijn rap Doekoe. Humphrey Campbell, onze zanger die ook als eerste van Surinaamse afkomst Nederland heeft vertegenwoordigd bij de Eurovisie Songfestival. En vandaag is ons het bericht doorgekomen, heeft het bericht ons bereikt, dat voormalig adjunct-inspecteur van politie, voormalig districtscommissaris, voormalig minister van Justitie en Politie, voormalig vice-president van de Republiek Suriname, voormalig docent van het Anton de Kom Universiteit in Suriname, de heer Jules Adjoja, ons ook is komen te ontvallen. Condolences aan u, mevrouw Del Castillo, meneer Al-Faizi en de Surinaamse gemeenschap en een ieder die deze mensen op welke wijze dan ook dicht bij zich hebben gehad en dichtbij zich als nabestaanden zijn nu gaan voelen. Mevrouw Del Castillo, we gaan elkaar tutoyeren. We hebben elkaar eerder ontmoet en dat maakt het gesprek iets makkelijker. En dan begin ik bij Angelique. Hoe uit jij je met hart en ziel voor Suriname? Ja, Dennis, dat is een vraag die me helemaal terugbrengt naar eigenlijk mijn vroegste jeugd. Weet je, we zijn zo opgevoed, weet je, je mag geen egoïsme hebben. Als je iets hebt, moet je het delen met anderen die dat niet hebben. Je hebt er niets aan om voor jezelf een heleboel te vergaren en de rest heeft niets. Dat zijn eigenlijk dingen die met de paplepel zijn ingegoten. En vervolgens in mijn carrière heb ik dat dan ook steeds tot uiting gebracht. En gemerkt dat ik het veelal vorm kan geven middels training en educatie naar de samenleving. Maar ook sociale doelen ondersteunen. En ik heb me daar dus steeds sterk voor gemaakt. Ik heb bij de Peace Corps gewerkt als associate director.
En de Peace Corps is een Amerikaanse organisatie. Dus die brachten vrijwilligers uit Amerika naar hier. En dan plaatste ik ze in de verschillende dorpen, vooral in ons binnenland. Omdat daar heel veel behoefte was aan ondersteuning om het aanwezig talent, de aanwezige potentie te versterken, tot uiting te doen brengen en er erkenning voor te verkrijgen. En we deden dat dan op het vlak van onderwijs, gezondheidszorg en van ondernemerschap. En dat gaf me heel veel satisfactie om dat vanuit Suriname, om die link te mogen zijn, om dat te kunnen doen. En vervolgens in mijn verdere loopbaan heb ik dat ook steeds gedaan, ongeacht waar mijn positie was. Investeren in de mensen om me heen, maar ook in de omgeving waar ik werk. Ik ben ook steeds lid geweest van serviceclubs. Momenteel ben ik lid van Lions Club Paramaribo Central, via welke we ook veel sociale projecten ondernemen naar de gemeenschap. Maar daarnaast neem ik ook mijn eigen initiatieven, zoals het programma Kraka Umbaka, dat ik op dit moment draai. Ik heb net het derde programma afgerond in Ikeri, na 2 programma's in Paramaribo. En ik kijk uit naar meer. In dit programma train ik dan jonge Surinamers. Ik schrijf het project, ik ga op zoek naar financiering. En dan trainen we jonge Surinamers in leiderschap, in rechtsstaat, democratie. Hoe ze dat in hun dagelijks leven vorm kunnen geven. En hoe ze zichzelf kunnen leiden, maar ook daardoor in staat zijn om leiding te geven aan de potentie, de ambities van hun omgeving en van ons land. En daarom zit ik ook in de politiek. Ja, leiding geven aan de potentie van zichzelf en de ambities in het land. Maar u bent ook ambassadeur. Want het is een functie die nooit meer wordt ontnomen als je daarin bent beëdigd. Dat is zo. En het is ook iets dat in feite, als je dus je er echt in terug kan vinden, dan is het een deel van je leven. Je bent altijd bezig, je voelt je altijd verplicht en verantwoordelijk om Suriname uit te dragen, om dat op een positieve wijze te doen. En, en je beseft ook dat je dus het visitekaartje bent van je land, overal waar je komt. En dat is eigenlijk eenmaal 24 uur. Alles wat je doet of wat je nalaat, reflecteert terug op waar Suriname voor staat. Ja, ambassadeurschap is niet een makkelijk iets. Het vergt steeds van een goede performance en een goede attitude. Meneer Alfaisi. Exact. Ja. Steven, jij bent voorzitter van DOE. Ja, en er is vooral bij de gemeenschap in Nederland en misschien elders de Surinaamse diaspora niet zoveel bekend van Steven. Wie is Steven Alfaisi? Laten we daarmee beginnen. En daarna met hoe uit u zich met hart en ziel voor Suriname. Dankjewel Dennis. Ik groet natuurlijk ook mijn collega Angelique. Nogmaals, maar ook de kijkers en luisteraars. Steven Alfaisi is een simpele, doodeenvoudige jonge heer, ja, van 52 jaartjes oud. Vooral een ras-echt Surinamer op de eerste plaats. En mijn roots, natuurlijk, als je de naam Alfaisi hoort, zou je denken, maar dat is ook zo, dat ik vanuit het binnenland afkomstig ben. Dus dat mijn roots ligt in het binnenland. We praten over Surinamers zijn. En dat brengt mij naar het punt waarbij ik terug ga naar waar ik vandaan kom, waar ik ben opgegroeid. Ik ben opgegroeid op Abrabroki en Evramzege, tussen verschillende bevolkingsgroepen. En dat heeft mij geleerd dat het Surinamers zijn niet is gestoeld op het etnische sek, maar dus dat het gestoeld is op de gevoelens voor je land, voor je medemens, voor je naaste omgeving. Waar er dus niet wordt gelet op van wie je bent, van waar je komt, maar dus dat je mede voelt met je medemens en dat je elkaar helpt. Zo ben ik dus opgevoed en zo voel ik mezelf. Ik ben getrouwd, 30 jaar samen met mijn vrouw en 24 jaar getrouwd met 3 jongens, met Conchita Clarke.
Ik hou van mijn gezin, ik geniet van mijn gezin, maar ook om met jonge mensen bezig te zijn. Oké. U Dus geniet, dat is van advies. u houdt van uw gezin, u geniet van uw gezin en u geniet ook van om met jonge mensen bezig te zijn. Dan komen wij al in de lijn. Hoe uit u zich met hart en ziel voor Suriname? Net als Angelique ga ik ook terug naar de basis en dat is je opvoeding. Waar in principe aan de basis wordt gelegd van het houden van anderen. In ieder geval het terug kunnen geven aan je omgeving, aan je medemens en niet egoïstisch te zijn. Dat is voor mij de basis geweest en in de afgelopen periode heb ik in verschillende hoedanigheden vanaf kleins af bij de scholenverenigingen, vanuit de MULO-school, middelbare school, tot de universiteit met jonge mensen bezig geweest door in de commissies te zitten van de scholen. Maar daarnaast ook een beetje tijdens mijn carrière heb ik 8 jaar gezeten bij de Stichting Fondsontwikkeling Binnenland als directeur. En daar heb ik dus met gemeenschappen van het binnenland gewerkt, waar ik als directeur en een bijdrage heb kunnen leveren aan een beetje het verhelpen van de noden en het opliften van de mensen met in feite een grote ontwikkelingsachterstand. Heb ik er daaraan een bijdrage kunnen leveren. Daarnaast zit ik ook in een stichting Kibi, samen met Marcel Pinas. Ik denk dat die heel erg bekend is in Nederland, omdat hij vaker dus die kant uit is gekomen. En ook activiteiten daar heeft gehad. Daar zijn we bezig geweest met de stichting Kibi en met de jonge mensen om aard en kracht in Mundo, maar ook over heel Suriname te promoten. Goed. Velen weten dus niet dat ik daar een ondersteuning bied. Daarnaast geef ik ook trainingen, regelmatig sessies aan jonge mensen, zoals bij de Rotary Clubs, GCI's, om in ieder geval zijn moraal en ethiek bij te brengen. En dat je in feite niet het verkeerd pad hoeft op te gaan, maar het proces van ontwikkeling, dat je step by step daaraan kan bouwen, zonder je moraal en ethiek te laten varen. Dat is Dus mooi. dat is in een nutshell wat wie Steven Alvaisi is en hoe ik mijn bijdrage lever. Goed. Als wij kijken naar de tijd, dan weten wij dus dat voor nu ruim 48 jaar Suriname staatkundige onafhankelijkheid heeft. Angelique, wat heeft in jouw beleving 48 jaar staatkundige onafhankelijkheid van Suriname gebracht voor Suriname in zijn totaliteit en de Surinaamse gemeenschap, en dat bedoel ik Surinaamse gemeenschap in Suriname en in diaspora? 48 jaar staatkundige onafhankelijkheid, wat heeft dat in uw beleving gebracht? Nou, Dennis, in ieder geval wat het betekent is dat we verantwoordelijk zijn voor onze eigen ontwikkeling. En dat we verantwoordelijk zijn voor de standpunten die we innemen. En dat we de ruimte hebben om ons tot een natie te vormen. Dat zijn zaken die het ons biedt, de mogelijkheden die het ons biedt. Wat we ermee gedaan hebben, dat is een ander verhaal natuurlijk. In mijn opvatting konden we er veel meer hebben gedaan dan we tot nu toe hebben gedaan. Wat we wel hebben grotendeels in stand hebben gehouden, is dat we onze veerkracht heel goed hebben ontwikkeld. We hebben getoond dat we een zeer veerkrachtig volk zijn, dat we van de grootste tegenslagen weer terug kunnen komen. Alleen moeten we een goed leiderschap hebben daarbij. Want we hebben hele grote klappen gehad in die 48 jaar. Beginnend met de coup in 1980. Dat is een hele grote, zeg maar, setback geweest. Omdat na de onafhankelijkheid waren we een democratie in ontwikkeling. Je wordt niet van de een op de andere dag volledig zelfstandig. Dus er moest een proces. En dat proces heeft een zware schok ondervonden in 80. En toen in 82. En ik hoef het allemaal niet te herhalen, maar we zijn bekend met de grote klappen die we als land hebben gehad. Economisch hebben we het er heel slecht vanaf gebracht. En zitten we vandaag bij het IMF.
Dat betekent dat het leiderschap op dat vlak ernstig heeft gefaald. En de basis daarvan ligt in een van de zaken die ik heel sterk bestrijd als persoon, maar ook onze partij, en dat is de corruptie. We zijn ten prooi gevallen aan een systeem van steeds sterker wordende en niet gestrafte corruptie. Vooral vanuit het politiek leiderschap. En dat is doorgecijpeld in die samenleving naar heel wat sectoren. Vandaag de dag merken we dat we zelf bij ons politieapparaat moeten ingrijpen vanwege zaken die niet kloppen. Bij de douane, zelf bij ons Hof van Justitie moeten we ingrijpen. Dat betekent dat dat onze grootste dreiging is na 48 jaar onafhankelijkheid. Die ongebreidelde corruptie die een teken is van zwak leiderschap. Dat is dus uw beleving. Ja. Steven, hoe kijk jij terug op 48 jaar staatkundige onafhankelijkheid, uitgaande van je leeftijd? Bij de onafhankelijkheid was je zo rond 4 jaar, maar je hebt je volwassenheid, je groei naar volwassenheid daarin meegemaakt. Hoe kijk jij terug naar 48 jaar staatkundige onafhankelijkheid? Ik kijk er tegenaan natuurlijk met gemengde gevoelens. Belangrijk is dus dat we de gelegenheid hebben gehad om op eigen benen te gaan staan. Dat is een pre. Ik bekijk de situatie van onze republiek als de situatie van een kind die in feite bij de moeder of de ouders in huis is en uiteindelijk besloten heeft uit huis te gaan. Het betekent als ik dus even dat in de reden mag vallen, ja, precies datgene dat met jou is gebeurd bij de onafhankelijkheid was jij zo, dat kind, ja, die kleine jongen van 4, die nu in de groei op eigen benen moet gaan staan en is gaan staan. Ga maar door, Steven. Ja, dus zo heb ik het altijd bekeken. En ik projecteer het natuurlijk, je hebt het mooi gezegd Dennis, ik projecteer het op mezelf. Belangrijk is dus dat we een deel wat betreft de opvoeding en begeleiding ligt bij onze ouders. Maar we hebben ook een eigen verantwoordelijkheid. Het betekent dus dat wanneer je uit huis gaat, dat je dus niet te veel bigima moet spelen, maar dat je altijd terug moet kunnen vallen op je ouders. En zo je eigen weg proberen te vinden. De relatie tussen Nederland en Suriname is niet altijd één van in feite alleen over rozen gegaan, is één van gemengde gevoelens. Bijna zou je zeggen, soms haat-liefde verhouding. Maar ik als Surinamer die geboren is rond de onafhankelijkheid, dus voor de onafhankelijkheid, ben ik niet tevreden waar we dus nu staan als samenleving. Omdat we, naar mijn mening, naar mijn gevoel, dat we veel verder zouden moeten zijn. Verder zouden moeten zijn in termen van ons ontwikkelingsniveau, educatie, gezondheidszorg, economische ontwikkeling. En you name it. We hebben in feite, Angelique heeft het genoemd, een paar zaken meegemaakt die ons terug heeft geworpen. Dus terug, je kan zeggen bijna terug in de tijd of dat er sprake is geweest van stilstand. Als we als Suriname qua gezondheidszorg konden zeggen dat we nummer 1 waren op de regio, in de regio, dan zien we dus dat dat niet meer het geval is, ook qua onderwijs. We weten ook dus dat, laten we even pakken dat van Wageningen als het ging om rijstbouw, dat we in feite top of the line fabriek hadden dus daar in Wageningen en de productiviteit, wat is er van overgebleven? Maar ook als we kijken naar de instituten die we hebben, en moraal en ethiek en corruptie, dan is er een ware afbrokkeling geweest. Dan is er een ware afbrokkeling geweest. Ja, dat brengt mij in een verzameling waarbij u met z'n beiden aangeeft dat corruptie sterker is geworden. Ja? Angelique heeft het benoemd met ongestraft is gebleven. Ja? En een van de dingen die jullie beiden aangeven is dus de terugval
Je bent volwassen, maar je bent als het ware bijna weer teruggevallen in de zorg van je ouders, van je moeder. Het is nu het moment waarbij jullie met elkaar even in discussie gaan over, als ik op dit moment de president van Suriname was, hoe zou ik het aanpakken? Ja, we gaan niet praten over de president die er nu zit. We gaan praten over mijn persoon, dus over Angelique als ik de president was, over Stephen Alvaisi als ik de president was. Hoe zou ik het aanpakken? Een discussie tussen jullie twee. Yes. Laat me toch even afmaken. Dus dan ga ik de dame de gelegenheid geven. Ik denk dus dat we, als het gaat om leiderschap, dus dat leiderschap heeft gefaald. Dus daarmee wil ik in principe afsluiten. Dus dat we andersoortige leiderschap nodig hebben. Dat brengt ons natuurlijk naar het punt waar we dus die vraag gaan stellen van, oké, hoe zou dit anders moeten zijn? Hoe zou het anders moeten geschieden? En als goede heer, galante heer, geef ik Angelique de gelegenheid om me voor te stellen. En ik ga zitten. Ja, het heeft zijn voordelen om vrouw te zijn. En als ik dus natuurlijk inga op deze vraag. Dankjewel Stephen voor je galant zijn. Maar als ik president was, zou ik de eerste vrouwelijke president van Suriname zijn. Dat zou op zich, hoop ik, een inspirerende invloed hebben naar alle onze jonge vrouwen en meisjes. Maar ook naar alle mannen in onze samenleving. Toch? Dat allebei geslachten dit aankunnen. Een van de eerste dingen die ik zou aanpakken als president natuurlijk, zou zijn dat ik me erop zou richten om dat nationaal integriteitsplan dat ik klaar heb liggen in uitvoering te brengen. Samen met alle buurtorganisaties, NGO's en ook de instituten. Omdat het van belang is. In het nationaal integriteitsplan zit ook een aspect van cultuur meegenomen. Weet je, want cultuur is in Suriname een rijkdom. En tegelijkertijd wordt hoort een bindmiddel te zijn van die totale samenleving. Wanneer we mekaars cultuur erkennen en herkennen. En herkennen hoeveel we met elkaar gemeen hebben. En waarom we dus allemaal in de eerste plaats Surinamers zijn. Maar ook hoe we daar op een juiste, trotse en respectabele manier. Je zei in het begin, Dennis, dat respect belangrijk is. Maar dat op die manier daar inhoud aan geven. En dat onze samenleving zal maken tot eentje waarin wij op zijn minst allemaal willen wonen en naartoe terug willen keren. Ook voor zij die in de diaspora zijn. Dat moet aan de basis liggen van ook dat vertrouwen wekken onderling naar elkaar. We moeten weer het vertrouwen bij elkaar gaan bouwen. Daar zou ik aan werken. Hoe zou ik dat in de praktijk doen? Onder andere door te zorgen dat het bestuurlijke, de bestuurders van ons land, ik als president in die vorm, de vicepresident, etc., mensen zijn aan wie men een voorbeeld kan nemen. En dat we daar ons ook dagelijks van bewust van zijn in ons gedrag, in hoe we ons opstellen, maar ook in de voorzieningen die we voor onszelf claimen. We zijn een land met grote schulden, grote problemen op dit moment. Dat betekent dat we ook onze leefstijl moeten aanpassen. Toch? Waardoor we dichter bij het volk zijn. Waardoor een president weer gewoon over straat loopt als het een kleine afstand is. Zonder als te veel mensen zichtbaar om mij heen. Weet je, geniet met zoveel volgauto's door de stad zich begeven. Maar ook bij het doen van buitenlandse reizen of zaken. Dat de partner op de achtergrond is in die zin van dat die wel misschien sociaal bezig is, educatief bezig is, maar geen extra voorzieningen voor zichzelf claimt, omdat we die al krijgen. Dus wat ik eigenlijk wil zeggen is dat we ervoor zouden zorgen dat de uitgaves aan de extraordinaire uitgaves aan het bestuurlijke worden teruggebracht, zodat het volk geïnspireerd raakt van ja, we moeten allemaal offers brengen en we doen het samen. We brengen samen die offers. Dat is een heel belangrijk aspect in mijn ogen, dat de samenleving geïnspireerd moet worden. Daarnaast zou ik heel veel investeren in het onderwijs. Wat vindt Stephen? Ja, want misschien moet Stephen nu de ruimte krijgen. Angelique haalt aan, dus dat het volk geïnspireerd moet worden. Geef in hoeverre jij geïnspireerd bent door wat Angelique heeft aangehaald. Heb je vragen voor haar en dan stap je over naar hoe jij het zou doen als president. Nee, in ieder geval denk ik, als we praten over progressiviteit, dan
dan varen we op één kompas, Angelique en mij persoon. Heb je vragen voor Angelique daarover, hoe je het samen kan doen? Ja, dus vragen nee. Wat ik wel wil aangeven, is dus dat ik elementen hoor die ik ook als zodanig belangrijk acht als we praten over de ontwikkeling van Suriname en de Surinamer. Omdat het uiteindelijk gaat om de Surinamer. Maar laat me toch, omdat ik bijna een en al geheel sta achter de visie van Angelique. En dat ik ook meteen inga op hoe ik het zie en als ik de gelegenheid zou krijgen als president van dit land te fungeren. Het belangrijkste is dus dat we de betrokkenheid van ieder zouden moeten realiseren. Dus achter één visie zouden moeten gaan staan over welke richting we zo uit zouden moeten gaan met dit land en als Surinamer. Dan zou ik het dus niet alleen maar houden binnen de partij waartoe ik behoor, maar de totale samenleving, alle Surinamers waar ook ze zich mogen bevinden in diaspora, maar ook in Suriname, om een gezamenlijke visie te kunnen van ontwikkeling te kunnen vormen. Want als je niet weet waar je naartoe wil gaan, zal elk pad wat je neemt je daar naartoe brengen. En het kan kunnen verkeerde paden zijn. En dat is wat we nu bezig zijn te doen. Alles wat we doen, denken we dat het ons in de juiste richting gaat brengen. Daarom zien we dat er heel veel issue is met bonden, met de ondernemerswereld, weet je, omdat de regering zijn eigen koers vaart. Maar goed, dus met de verschillende maar dan gaan we dus nu naar de regering. Maar hoe zou Steven, ja, nee, u ziet mij met de bewegingen met mijn hand, hoe zou Steven het in een richting brengen waarbij hij als president, ja, de juiste supervisie daarover heeft en de leiding daaraan geeft? Dus belangrijk is de betrokkenheid, niet fake, niet window dressing, maar waarachtig de betrokkenheid van mensen en die visie te genereren. Als dat het geval is, dat betekent dat alle neuzen in één richting wijzen, mensen, organisaties, stakeholders hun rollen kennen, hun deel van waartoe zij moeten bijdragen kennen. Maar dan praten we nog wel algemeen. algemeen. Dat van Steven. Hoe zou Steven, Angelique heeft specifiek aangegeven wat zij zou doen, hoe zij het zou doen. Hoe gaat Steven het aanpakken? Steven is nu president. Dus nogmaals, betrokkenheid, zorg dragen voor betrokkenheid, een gemeenschappelijke visie formeren. 2 is dat uiteindelijk we als we zouden prioriteiten stellen en die prioriteiten zouden liggen in je belastingstelsel, ervoor zorg dragen dus dat er een rechtvaardig belastingstelsel aan de dag wordt gelegd en wordt gerealiseerd. 2, dat we heel veel in dat kader van overheidsbesteding heel veel aandacht zouden geven aan daadwerkelijk educatie, dus onderwijs en gezondheidszorg, maar ook een stukje ondernemerschap. En daarnaast ook ervoor zorg dragen dus dat er qua karakter, dat we zouden gaan bouwen aan dat stukje discipline, waarden en normen binnen de samenleving, programma's daarvoor instellen en vooral heel veel gaan investeren in het gezin, omdat het gezin de kleinste collectieve eenheid is waarin je zou moeten investeren zodanig dat zij in principe terug kunnen geven aan de samenleving. Want als het gezin sterk genoeg is, daarin is geïnvesteerd, kan je jezelf in principe garanderen dat wat je eruit krijgt, dat heel sterk en stabiel zou zijn. Dus het gaat om prioriteitsstelling die we zouden moeten doen. En wat ik ook graag in feite terug zou willen, wat ik zou doen, is daadwerkelijk ook dat stukje van daadwerkelijk de liefde voor dit land gaan oprakelen, daarin gaan investeren. Maar bovenal heel transparant wezen in de besluiten die we nemen. Want als je transparant genoeg bent in de besluiten die je neemt en eerlijk genoeg bent in de besluiten die je neemt en zelf ook de buikriem strak aanhaalt, dan kan je zo de rest van de samenleving meekrijgen. Je informeert ze op tijd naar elke stap die we gaan moeten nemen, wat de consequenties zijn. En zodat we uit de put die we zitten, daaruit kunnen komen. Je zou in principe daarnaast ook ervoor zorg moeten dragen dat je heel
deskundige personen op posities zet. Dus geen partijgenoten aan zich, maar gewoon Surinamer waar ze ook mogen zijn, of ze blauw of paars of geel zijn. Maar zodra ze die deskundigheid en die integriteit hebben, dat je ze betrekt bij de ontwikkeling van de samenleving. Dus dat zou de benadering zijn. Ja, voordat ik wil ingaan op wat u heeft aangehaald met betrekking tot communicatie, want daar hapert het vaak aan in het Surinaams regeringsbestel, ja, dan wil ik toch in deze memoreren, ik ga ervan uit, naar mijn informatie, dat het is uw zus, Joyce Panay Alfaisi, de eerste vrouwelijke korpshoofd, of het hoofd is het eerste vrouwelijke korpshoofd van KPA in Suriname. Joyce kent mij misschien niet persoonlijk, maar ik heb Joyce wel even meegemaakt in de tijd van de heer Palmtak als directeur van Hazard. En als u het aan mij vraagt, hebben wij nu een juiste persoon op de juiste plek wanneer het gaat om KPA. Maar dat is even een voordeel naar u. Wat ik ook merk in uw praten, in uw betoog, is dus dat u praat in wij. Ja, en dat is dus de wijze waarop een staatshoofd praat. Heeft u die ambities en die aspiraties om staatshoofd te worden? Laat me aangeven, het moment dat je in de politiek stapt, dan sta je open voor heel veel, weet je, en tot het hoogste ambt. Maar dat moet natuurlijk, je moet, willen is één, maar twee, je moet natuurlijk gedragen worden. Dus de samenleving moet je die verantwoordelijkheid willen geven. En dat ga je natuurlijk terug vertaald kunnen zien. Als er eenmaal verkiezingen zijn, hoeveel zetels je als partij hebt ontvangen, maar vooral hoeveel mensen op jou hebben gestemd. Dat is één. Maar daarnaast kijk ik ook naar een punt dat we de beste persoon moeten kiezen die dit land kan leiden. En dat hoeft per se niet Stephen Alfaisi te zijn, maar dat we de beste persoon kiezen als het gaat om dat stukje deskundigheid, maar vooral de liefde voor het land moet hebben, voor de mens moet hebben. En vooral die integriteit aan de dag leggen. Voor mij zijn dat een van de enkele criteria waaraan je zou moeten voldoen als je staatshoofd zou willen zijn of zou moeten zijn. Geen onbesproken gedrag. En als ik naar mezelf kijk, dan met enige mate van terughoudendheid en bescheidenheid kan ik zeggen dat ik puur op basis van die criteria wel voldoen aan deze zaken. Maar het zal natuurlijk aan de samenleving liggen als ze dus die in feite die verantwoordelijkheid willen geven en om te dragen. Maar voor mij is belangrijk dat een deskundig en integer persoon op de positie van president, vicepresident, maar ook andere posities die ingevuld moeten worden wanneer we praten over de ontwikkeling van Suriname. Ja, ik maak de zwaai naar Angelique, want Wankenki Muskong, we zien het, Wankenki Muskong. Ja. Hoe kunnen wij gezamenlijk inzetten met hart en ziel voor Suriname, voor Akenki Kankong? Een discussie tussen jullie twee. Echt nu tussen jullie twee. Ja, voor Akenki Muskong, want Akenki Stefano doen natuurlijk. En dan Steven aanspreken, niet mij. Steven aanspreken. Ja, Steven. Dus die Kenki moet komen en we zijn het met elkaar eens. Ik hoorde je net praten, ik kan me in alles zo terugvinden wat je daar aangeeft. En Akenki en Kong, als we die boodschap meer en meer laten horen, maar ook veel luisteren naar de mensen. Wanneer we op pad gaan om met de mensen te praten, in de buurten, onder de markten, op straat, waar we ook terechtkomen, in het binnenland, dan is het voor mij vaak van belang, en ik weet niet hoe dat bij jou zit, dat we naar de mensen luisteren om te horen hoe ze dingen ervaren, waarom ze het zo ervaren, om daar die aangrijping te vinden, om ze bewust te maken van dat verandering kan.
Want wij zeggen akenki muskong, voor maar vrede dat akenki no man kom moro. En die grootste uitdaging die wij dus hebben, jij en ik, is om mensen te overtuigen dat akenki kan kong, moest kong, sakong. En dat attractief akenki is dona unu. Ja, Angelique, helemaal eens wat dat betreft. En ik steek natuurlijk de hand in eigen boezem. Dat we in principe het werk nog niet goed genoeg doen, niet genoeg communiceren. Hoewel we goed van hart zijn en we het beste menen met de samenleving en niet ervoor gekozen hebben om corrupt te zijn en illegaliteit in feite te ondersteunen of criminaliteit te ondersteunen door in feite financiën te ontvangen van duistere sponsoren, denk ik dat we dus niet goed genoeg de boodschap communiceren dus naar de samenleving. Ja. Het heeft ons doen evalueren als partij zelf en we zeggen van dat we dit maal dat anders zullen moeten doen. Want ik kan niet geloven dat mensen geen eerlijke leiders willen hebben, geen integere leiders willen hebben. Maar omdat ze dood worden geslagen met het populistische, gaan ze er makkelijk aan en we hebben dus geen duidelijk alternatief of de boodschap duidelijk kunnen bieden. Dus daar moeten we zelf ook aan gaan werken om die boodschap dat de mensen duidelijk wordt gemaakt en dat het doordringt en dat ze het accepteren dat ze uiteindelijk iets anders moeten gaan kiezen dan waarvoor ze al die jaren hebben gekozen. Niet voor criminele leiders, niet voor ondeskundige leiders, niet voor corrupte leiders. Maar we moeten dus in feite die cirkel proberen te doorbreken, Angelique. Maar Steven, voor mij is het dat wat we moeten proberen te doen, is om bijna een soort, ja, het klinkt niet populair, maar een soort brainwash. Omdat veel mensen hebben het geloof in de kracht in zichzelf verloren. Ze hebben het idee dat het niet uitmaakt. Al stemmen ze voor verandering, toch gaan ze weer met diezelfde, zoals ik ze noem, gerecyclede boeven aan tafel gaan zitten, et cetera. En ze gaan ze toch terugbrengen, dus niets gaat veranderen. Je ziet het vaak wanneer je met mensen praat, dat ja, je legt me mooi uit dat je integer bent, dit niet gaat doen. Maar het moment dat je daar zit, en dat is vaak de grootste uitdaging. Dat is vaak de grootste uitdaging voor ons, omdat, ja, het vraagt wel veel tijd, hè. Je moet echt met ze zitten. En dan zeg ik, luister naar ze. Want ik ga je vertellen, ik luisterde naar een vrouw, die zei me van, ja, een van de vorige regeringen, die hadden ook veel geld gestolen, zegt men, dat zeggen ze je dan ook zo, dat naar Sasma Itaki. Maar tenminste hadden ze een brug gebouwd bij mij in de buurt. Maar de andere regering heeft zoveel gestolen, maar ze hebben niets voor ons gedaan. En om er dan uit te leggen dat ook die regering die brug gebouwd had, niet eerlijk was, dan moet je een voorbeeld gaan geven van de tuinman. En zo heb ik er die dag uitgelegd. Ik zeg, als een tuinman komt en hij maakt schoon en hij vraagt je 200 voor die dag, en je hoort achteraf van buurvrouw dat het werk maar 75 waard was, al heeft hij je tuin schoongemaakt, ga je hem weer roepen. Toen zei ze, nee, want Amma voer me. Het zijn van die simpele dingen, en dan pas gaan de ogen dan open. Dus ik denk dat we met z'n allen een zware bewustwordingscampagne moeten gaan doen, waar we op de meest simpele manier mensen bewust maken dat ze eerlijk bestuur verdienen en kunnen hebben. En dat het geen utopie is en ze zich niet moeten laten leiden door die cijfers die jouw partij vorige keer heeft gemaakt of mijn partij heeft gemaakt. Maar door het feit dat politiek dynamisch is en dat als ze massaal stemmen voor dat wat ze willen, als het nou bij jou of bij mij is, dat gaat komen. Ja, maar belangrijk is Dennis, ik luister. Jij hebt de regie, ik luister. Nee, ik gaf juist aan dat jij nu even reageerde op wat Angelique heeft aangehaald, want ik heb er zo'n paar vragen hier. Ja. Nee, ik denk dus, Angelique, precies wat je daar aangeeft. Het belangrijkste, denk ik, is, ik heb het toen ik eindigde met mijn vorige statement, zei ik van, in feite moeten we dus die vicieuze cirkel doorbreken. En van belang is dat daadwerkelijk de samenleving gaat beseffen dat die macht bij hun liggen.
wat er gebeurt is dat ze die macht alleen maar om de 5 jaar ten volle hebben, want je hebt het, gedurende de rit heb je dat wel, maar we denken van als we eenmaal gestemd hebben, dan houdt het op. Dus die macht zit bij jou op verschillende momenten en bij het stemmen, maar ook gedurende de rit. Weet je, want als je dus niet tevreden bent, kan je ervoor zorg dragen dat daadwerkelijk dat er een stukje verandering komt. En daar heb je een stukje verandering komt, ik breek in. Ja, het volk, is het niet handig dat het volk nu, of de achterban per partij, zodanig geschoold wordt, ja, dat ze kunnen meeliften, de mindshift moet veranderen. Kunt u zich daarin vinden, Angelique en Steven? Ja, laat me dat aangeven. Zeker weten. Zeker weten. Dus wij doen daarom, en dat is dan partijgebonden, doen we de kadertrainingen om de mensen bewust te maken. Maar daarom doe ik ook buiten de politiek om die leadership trainingen. En ik denk dat misschien moeten we zelf een breder kader opzetten als partijen die dit noodzakelijk vinden. En die zien dat het in het belang is van die verandering in Suriname. Om dus echt een massale campagne te hebben van bewustwording en educatie. Oké, maar dat is dus partijgericht. Wat mag je verwachten? Ja, dat is dus partijgericht. Maar daar hoor ik dan ook wel iets individueels van wat Angelique wil doen. Steven? Ik ben heel erg gecharmeerd met in feite het initiatief van de organisatie of het platform Gisranang. Met onder andere Winston Ramautar-Singh, Lothar Boksteen, Jayanti Hinduri, waar ze in principe hun verantwoordelijkheid als niet-politieke organisatie, maar gewoon als samenleving, actoren in de samenleving hebben opgenomen om toekomstige politieke leiders, dus politici, te trainen in vooral moraal en ethiek, dus integriteit, maar daarnaast ook met betrekking tot hoe bestuur je een land, wat zijn de meest cruciale dingen. Dus dat is dat is één mogelijkheid. De andere is Witrus Ranang, die onder andere met de heer Curry, Derek Curry en organisatie, dat ze bezig zijn in de samenleving om dat stukje van moraal en ethiek ook te stimuleren. Dat zijn goede initiatieven. Dus naast het feit dat de politieke organisaties zelf bezig zijn, is het van belang dat ook de samenleving dat oppakt. Want de mensen kijken anders naar een politieke organisatie, want de mij tak van, naar je verhaal, ja, je converteert, dus ik hoef niet naar je te luisteren. Maar wanneer onafhankelijke personen, actoren in de samenleving dat in feite oppakken en uitvoeren, dan denk ik dat het ook anders uitpakt. Nogmaals, we hebben allemaal als samenleving in diaspora ook. Wanneer ik praat over wij, dan praat ik niet alleen over de Surinamers hier in Suriname, maar ik praat ook over de Surinamers in diaspora die een verantwoordelijkheid hebben voor de next generation, dat ze ook educeren, dat ze ook onderwijzen, want je hebt ook familie hier, die betrokkenheid is er ook. Weet je, we moeten allemaal ons inzetten om een zo eerlijk mogelijk en duurzaam mogelijk ontwikkeld Suriname te zien welke richting we op willen gaan en moeten gaan. Dus voor mij is dat heel erg essentieel, die educatie. Daarop moeten we heel veel gaan investeren, dus de komende periode. Angelique, hoe zie jij dus het herwinnen van het vertrouwen? Want volk las vertrouwen. Ja, vertrouwen las een soort vastzichtbaar. En Steven geeft aan dus dat er buiten politiek mensen bezig zijn om politici een bepaalde scholing te geven om het vertrouwen in de politiek terug te brengen. Maar die scholing kan niet alleen bij die aankomende politici blijven. Die scholing moet ook naar het volk. Hoe zou jij daarin kunnen voorzien als Angelique? Ja, dus dat is waar het bij mij vooral om gaat. Ik zeg, het zijn hele mooie initiatieven, maar je moet een massaliteit hebben erin.
ik zou het mooi vinden als de verschillende initiatieven een verbinding met elkaar hadden. Want kijk, ik ga een voorbeeld geven. Toen we gingen voor die kiesregelingwijziging naar landelijke evenredigheid. Toen hebben we als politieke partijen een platform gevormd met elkaar, de gelijkgestemden. En we hebben een massale campagne eigenlijk opgezet via radio, televisie en gestructureerd. Het belangrijke voor succes is gestructureerd. Omdat je kan een heleboel aparte initiatieven hebben, maar het is net als wanneer je bij licht spreekt van diffuus licht. Je krijgt dan geen grote kracht van het licht. Overal een straaltje, maar het komt niet bijeen om één grote lichtbol te ontwikkelen. En wat we nodig hebben is nu totale verlichting van ons allemaal, van onze politiek en van de burgers die uiteindelijk de doorslag geven. Want zij moeten stemmen. En wat ik vind dat moet gebeuren, en ik ben toevallig wel bezig met een beetje brainstormen, ook met mezelf en met de groep mensen met wie ik vaak werk, is om te kijken, je moet dat echt projectmatig doen. En als je als organisaties, er zijn verschillende organisaties die bezig zijn, met elkaar kan afspreken dat je hoeft niet hetzelfde te doen, maar je onderschrijft wat die ene doet en je versterkt het door een initiatief op een ander vlak, zodat we zo breed mogelijk bereik hebben. Ik heb mijn initiatief Kraka Umbaka, maar misschien heeft Bini een ander of project een ander initiatief. En Witrusranang een ander. Maar ze sluiten op elkaar aan. We zijn met elkaar in gesprek daarover. Dan krijg je een veel breder bereik. Dan krijg je dat je dus echt veel sneller en breder gaat. Want daar geloof ik in. Ik geloof in vereniging van goede initiatieven. Zonder dat elke organisatie zijn identiteit verliest. Maar dat je wel krachten bundelt. En we hebben met die wijziging van het kiesstelsel bewezen dat wij als buitenparlementaire partijen daartoe in staat zijn geweest om te zorgen dat het parlement geen ontkomen meer eraan had dan uiteindelijk een voorstel te doen voor echte landelijke evenredigheid. En ik neem daar steeds voorbeeld aan en ik ben daarvan ook overtuigd. Dat is wat ik vind, wat ik bezig ben te doen, om te kijken van waar kunnen we die connecties leggen. En als dat niet mogelijk is, dan zal ik zeker met gelijkgestemden kijken. Daarom praat ik met Stephen. Ik praat ook met de heer van de Nieuwe Wind, meneer Samuels. Ik praat met de Remungra van de Nieuwe Leeuw. We moeten een campagne opzetten die in het belang is, niet van ons als politieke partijen slechts, maar van die totale samenleving, om die verandering, die diepe bewustwording en die belief in een betere toekomst één keer op te krikken. Goed. Je hebt aangehaald dus dat de verschillende lichtbundels, niet zo direct in een bal moeten komen. Steven, ik zie dat als lichtbundels heel scherp bij elkaar komen, dat er een verblinding kan zijn. Maar ik hoor ook al van Angelique dat er een samenwerking is. We moeten het volk niet gaan verblinden. Ja, we moeten het volk niet gaan verblinden. Je staat achter de visie van Angelique. Angelique vindt zich terug in heel veel dingen. Waarom dan niet een samenwerking, persoonlijke samenwerking tussen Steven en Angelique en andere gelijkgestemden? Ik praat niet over partijen, maar personen. Want daaruit toon je je hart en ziel voor Suriname. Jullie mogen daarop ingaan. Laat me aangeven dus dat Angelique en ik, we zijn ex-Amsters. Behalve dus dat we ex-Amsters zijn, hebben we ook kennen we elkaar ook van het werkveld. Peace Corps zat zij en ik zat bij Stichting Fondsontwikkeling Binnenland en we waren dus bezig. Dus we zijn altijd in contact geweest, maar ook nu vooral hebben we regelmatig contact en communicatie. Ik denk dus zeer recent nog bij de jaardag van DA91 waren we dus aanwezig. Dus het is behalve als partij, maar als persoon is iemand waarmee ik communiceer en dat we van elkaar kunnen leren. Het brengt natuurlijk ook de kans, de opportunity om een aantal dingen samen te doen. Dan hoef je nog, zoals zij dat zelf aangeeft, dan hoeft het nog niet direct in partijpolitieke zin te zijn, maar als we kijken dus naar het doel en het belang, dat je natuurlijk een aantal initiatieven kan combineren. En daar sta ik ook volledig achter. Dus Angelique is niet toevallig
een persoon met wie ik niet in communicatie wil zijn en in communicatie sta. Dus dat wil ik wel aangeven. Het biedt ons de mogelijkheid om natuurlijk zaken dieper te bespreken die relevant zijn en hoe het belang van de samenleving, maar ook het belang van onze eigen organisatie kunnen dienen. Oké. Ondersteun jij de stelling dat het nu tijd is voor een vrouw aan het roer in Suriname, Steven? Ik ondersteun de stelling dat we een integere en capabele Surinamer aan het roer moeten hebben. Het maakt voor mij niet uit of het een vrouw of een man is. Dus dat is mijn uitgangspunt. Integriteit moet op de eerste plaats zijn. Kundigheid op de tweede plaats. Of gelijk, ik kan zeggen, kundigheid erbij is voor mij. En die in staat is de samenleving te binden en in plaats van te verdelen. Dus, waar die kwaliteiten zitten. Dus ik ga niet af op een hype of een trend waar men zegt van een vrouw aan het roer, een vrouw aan het roer. De vrouwen hebben hun capaciteit, daar geen twijfels over. Maar het is niet zonder meer blanco een vrouw aan het roer. Ik zeg een integere en capabele Surinaamse persoon, een Surinamer, die in staat is de samenleving te binden. Angelique, ondersteun jij de stelling? Ja. Een manager is niet altijd een leider en een leider moet wel managementkwaliteiten hebben. Dat is een stelling die ik wel kan ondersteunen. Omdat een manager verwacht je dat die zaken gaande houdt, lopende houdt. Maar een leider moet in staat zijn ook nieuwe paden te bewandelen. Een leider moet in staat zijn keuzes te maken. Nieuwe keuzes die nooit eerder gemaakt hoefden te worden. Een leider moet in staat zijn mensen te verenigen, bruggen te slaan. En tegelijkertijd moet een leider ook in staat zijn om te weten dat je soms alleen staat op cruciale momenten. En dat je daar niet bang voor moet zijn. Omdat je moet weten, weet je principes en je normen moeten je vast, je waarden, dat zijn je leiders. Een leider heeft ook leiders. En die leiders zijn zijn normen, waarden, weet je. Dus daar sta ik wel achter. Als leider moet je management hebben, want je moet kunnen delegeren. Je moet vertrouwen in mensen uitstralen. Je moet die bruggen slaan, zoals ik al zei. En je moet weten dat al het moeilijke begint met jou. En al het mooie begint met wij. Toch? De successen zijn gedeelde successen. Moet je altijd delen. En de tegenvallers, die moet je op jouw schouders nemen. Om dan weer te kijken naar oplossingen. Dus van een leider wordt veel meer verwacht. En een leider moet gewoon in ongebaande wegen zich kunnen begeven. Onbevreesd. Ondanks je misschien vrees binnen hebt, moet het niet uitstralen naar buiten. Want je moet vertrouwen inboezemen te alle tijden. Eenmaal jij nog aan het woord bent. Wat heb jij in dit betoog, in deze dialoog, in deze deliberatie van Steven gehoord dat je sowieso gaat overnemen? Nou, ik vind het heel mooi hoe Steven automatisch in de wij vervalt. Dat betekent dat, weet je, dat hij steeds aan het groter geheel denkt. En hoewel ik dat ook doe, neem ik vaak veel op mijn eigen schouders. Dus ik ga dat zeker van Steven overnemen, in die zin meer tot mijn eigen maken. Weet je, dat het steeds wij is. En daarnaast vind ik het ook heel mooi hoe Steven aangeeft, weet je, van hoe hij vanuit het binnenland die kijk ontwikkelt. Vaak ontwikkelen wij een kijk vanuit Paramaribo en dan naar het binnenland. Maar het is belangrijk om die kijk vanuit het binnenland te ontwikkelen. En ik denk dat dat iets is waar Steven heel sterk, waar ik zeker met hem over aan tafel zou willen zitten. Steven, wat heb jij in dit heel betoog, in deze dialoog, in deze deliberatie gehoord van Angelique dat jij gaat overnemen? Ik denk zelf wat Angelique uitstraalt, hoor. Is een
is de kracht, weet je, waarmee ze dingen zegt en waarmee ze dingen doet. Dat spreekt mij altijd aan. Dus dat is sowieso een van de zaken. Ik zie dat ze heel diep doordrilt en nadenkt over waarover ze praat. Dus dat spreekt mij natuurlijk aan en zegt van oké, dus dat moet je ook meenemen. Maar zonder meer zie ik een aantal zaken waarvan ik zeg van deze zaken, we zijn op één lijn, vooral als het gaat omtrent anticorruptie, moraliteit, ethiek. Dus zijn zaken die we gemeen hebben. Dus ik kijk naar de verschillen, maar ik kijk ook naar de gemeenschappelijke zaken, zaken die ons binden. Dus nogmaals, de kracht waarmee ze dingen zegt, dat is voor mij heel erg belangrijk. En over te nemen en het doordrillen naar zaken, naar het specifieke, dat is ook voor mij heel erg belangrijk. Dus ik ben in ieder geval, wanneer zij praat, luister ik ook graag. Voor het afsluiten gaan wij even naar Michael Soedama. Gaat zijn opinie hierover laten schijnen. En u hoort de opinie van Michael Soedama over dit deel van uw deliberatie bij Matapi TV. Dag lieve luisteraars. Vandaag even vanuit een andere locatie, mijn eigen huis, dan vanuit de studio. Geef ik in ieder geval de opinie van onze 2 gasten. Wat ze hebben gezegd, hoe dat is overgekomen. En daarbij viel mij eigenlijk in het begin 2 zaken op. Allereerst Steven, die had een hele mooie anekdote over wat betreft onafhankelijkheid van Suriname. Het is een kind die uit huis gaat en dan staat het kind op zichzelf. Dan is de vraag, redt het kind zich ja of nee? Dan kan het kind 2 dingen doen. Die kan terug naar de ouder rennen of die kan zichzelf proberen te ontwikkelen. En ik merk aan allebei de gasten dat ze juist het tweede willen. Dat het kind zichzelf kan ontwikkelen. En dat gaat dan met vallen en opstaan. Alleen, dan is wel de vraag, wat Steven ook al zei later, de basis is in het gezin. Daar wordt het kind opgevoed. Daar krijgt het kind mee wat wel en niet kan. Daar krijgt het kind mee hoe ze zich moet ontwikkelen naar een volwassen persoon. En in mijn optiek is Suriname een jong volwassen persoon die zichzelf nog aan het hervinden is, aan het uitzoeken. En daarbij geldt, wat Angelique ook al zei, de voorbeeldfuncties. De voorbeeldfuncties van de politici, zodat je alle corruptie, slecht leiderschap, dat je dat in ieder geval de wereld uit kan helpen in het land. Dat is wat mij het meest opviel. En ik merk aan allebei de kandidaten, dat is waar zij zich het meest op willen focussen. Dat gezegd hebbende, wat mij hier nog het meest opviel, allebei, en ook alle andere gasten merken we dat bij, die hebben gewoon een hart en ziel voor Suriname. Dus ik zou zeggen allebei, zet op en ga lekker verder, zoals jullie gaan. Zoals jullie bezig zijn natuurlijk. Je hebt al langere tijd in gedachten om een videoproductie te maken. Zoals een cursus, een talkshow, podcast, webinar, online vergaderingen en nog vele andere doeleinden. Hiervoor bieden wij onze Green Screen Studio aan. Een greenscreen is een techniek die het mogelijk maakt om de groene achtergrond te vervangen door stilstaande en of bewegende beelden. Hierdoor krijg je productie een dynamisch uiterlijk. Angelique,
En Steven, wij willen jullie hartelijk bedanken voor deze hele mooie dialoog. Jullie hebben je ook van je kwetsbare kant laten zien. Uiteraard is dit het begin. Wij komen vast wel bij jullie terug in een andere deliberatie, ook weer in met hart en ziel voor Suriname. Wij wensen jullie kracht, sterkte en vooral goede inzichten in alles wat je onderneemt en dat je voortgaat met datgene dat je doet met hart en ziel voor Suriname.